Hallo, ik ga vandaag laten zien hoe je een vlindertje maakt van Rainbow Lumens. Deze is in het groen en blauw. Ik ga hem nu maken in het geel en groen. Je hebt nodig 8 gele en 4 groene en 3 zwarte. Je kan natuurlijk ook in andere kleuren doen als je wil, maar ik vind deze geel wel mooi. Ik ga hem op de loom doen, want hij kan namelijk ook op je haaknaald. Je hebt eerst 2 dubbele elastiekjes nodig. Dus 2 elastiekjes zet je op twee pinnen, ja. Ik doe even om de beurten. 1. En de tweede. Dan ziet dat het zo uit. Dan druk je hem iets naar beneden. Dan plaats je een groene cap in. Van 3 of 4 ringetjes. Ik doe hem nu van 4, want dat vind ik mooier. Dus je zet een groen elastiekje op je haaknaald. Doet hem 4 keer eromheen. 2. En 4. Je ziet hier 4 ringetjes. Dan ga je het erop plaatsen. Je doet hem iets wijd. Wacht even. Hij knapt eraf. Zo, dan doe je hem wijd en zet je elastiekje erop. En dan hou je je haaknaald ervan af. Dan heb je dit. Dan ga je naar 2 andere pinnetjes. Ik doe die 2. Dan pak je weer 2 gele elastiekjes. Je verbindt ze niet met elkaar. Die zet je er net zo op als net. Zo. Die zet je er zo op. En dan plaats je weer een capband. Nu laat ik hem op de tweede manier zien. Je draait hem zo eromheen. 1, 2, 3 en 4 keer. Oh, nog 1 keertje. Ik heb hem nu 3 keer. En 4 keer. Maar dat vind ik op je haaknaald zelf makkelijker. Nou, nu ga je nog zo'n eentje maken. Maar dan hier en hier. Dus je pakt weer 2 gele. Dan zet je ze er weer op. Zo. Dan gaan we weer een groene capband plaatsen. Ik doe hem nu op mijn haaknaald. 1, 2, 3, 4 eromheen. Zie je 4 ringetjes. Doet hem wijd. En dan plaats je hem erop. Zo, nu heb je 3 zulke, nu heb je 3 elastiekjes. Nu ga je de laatste maken, de 4e, die doe ik hier en hier. Je pakt weer 2 gele elastiekjes, plaats die op de pinnetjes en doet weer een capband erop. Ik doe het weer op mijn haaknaald. Dus een elastiekje 4 keer dubbel vouwen en dan zie je 4 ringetjes. En dan doe je hem wijd en dan plaats je hem erop. Zo. Nu heb je 4 ringetjes. Ik ga hem nu haken. Je doet je haaknaald in de capband. Zo. En dan duw je de capband aan de kant. Dat is best nog wel lastig. Zo. Je doet je haaknaald in de capband, duwt hem aan de kant. En pakt de 2 gele elastiekjes. Hij schiet er even af. Ik doe hem even zo goed.
Zo. En dan pak je de gele elastiekjes. Haalt ze er overheen. Wiebelt een beetje, zodat ze een beetje loskomen. En dan zet je hem terug op het pinnetje. Zodat het er zo uit komt te zien. Zo druppelvormpje. En dat ga je bij alle doen. Dus hier doe je dat. Zo, je doet je haaknaald hier weer in. In de kippend. En dan pak je die twee elastiekjes. Hou je er bovenlangs. En plaats ze weer terug op. Zodat je het zo uitziet. Dit doe je bij allemaal. Ik heb ze alle vier gehaakt. Dat ziet er dan zo uit. Dat zijn de vleugeltjes eigenlijk. Nu ga ik het kopje maken. En dat doe je met 3 zwarte elastiekjes. En ook met 3 pinnetjes. Ik gebruik nu die 3. Je zet gewoon 1 zwarte. Die zet je erop. Die zet je er zo op. Dan heb je 1 elastiekje erop zitten. Ziet er zo uit. En de tweede doe je hier. En doe je wel met de enkel elastiekje. Dat ziet er dan zo uit. Dan plaatsen we een capband in het midden. Dus op dit pinnetje. Dat doe je weer op het stokje. Op de haaknaald bedoel ik, sorry. 1, 2, 3 en 4. Doe ik ook weer met 4, maar het zou ook met 3 kunnen. Ik ga hem nu even laten zien met 3. Dan zit hij iets losser. 1, 2, 3 keer eromheen. Doe hem wat wijd en zet hem erop. Het is wel zo als je 3 met 3 doet, dat je het dan makkelijker erop kan zetten. Nu gaan we het golfje haken. Dat doe je net zoals net eigenlijk, maar dan allebei de kanten. Dus je zet je haaknaald in de capband. Doe de capband aan de kant. Dan pak je de onderste elastiekje en die doe je er overheen terug. Dat doe je aan die kant ook, alleen die is iets lastiger. Maar ik denk wel dat het gaat lukken. Dus je doet dit goed. Dan pak je dat elastiekje. Haal hem er overheen en zet hem er terug op. Zo. Als het goed is je hoofdje dan bijna klaar. We maken er alleen nog een klein knoopje in. En dat is heel simpel. Je pakt op de onderste elastiekje, haalt in de bovenlangs. Niet tussendoor, maar bovenlangs. En pak dat andere elastiekje. Die trek je aan, zodat je eigenlijk een knoopje maakt. En dat doe je dan ook aan de andere kant. Hier de bovenlangs. En dat trek je die aan. Nou, nu zit het hoofd vast. En dan ga je alles erop zetten. Je pakt 1 vleugeltje, die haal je eraf en zet je op de haaknaald. Dan pak je het tweede vleugeltje, haal je eraf en zet je hem op de haaknaald. Dat doe je bij alle vleugeltjes. Het derde vleugeltje haal je eraf, zet je op je haaknaald. En het vierde vleugel haal je eraf en zet hem op je haaknaald. Zo. Er is eentje bij mij losgedaan, dus zet ik hem zo voor pauze en doe hem even opnieuw. Oh, hij zit al goed. Nou, dan heb je alle vleugeltjes erop zitten. En dan gaan we hem aan het hoofdje vastmaken. Om het hoofdje eraf te halen, kan je hem er gewoon aftrekken. Zo. Eén kant zet je op de haaknaald. En de andere kant zet je op het uiteinde van je lint. Dus zo. Dan pak je 1 vleugeltje. Die haal je er overheen en doe hem op de zwarte.
Zo. Die zitten hierop. En dat doe je ook bij het volgende vleugeltje. Je van je haaknaald. Ho. Oh. Hij knapt er even af. Ik zal hem er even goed op doen. Zo. Die zet je hierop. Ja, haalt hem van de haaknaald. Die zet je er ook bij op. Je zet alle vleugeltjes op je haaknaald. Deze blijft een beetje hangen. Ja. De derde en de laatste. Nu zitten alle vleugels van je vlinder op de haaknaald. Dan haal je het zwarte van de pin af. Ja. Dan ziet dat er zo uit. Nu pak je wat, het elastiekje wat op je haaknaald zit in je vingers. Zodat het zo zit. En dan pak je dat lusje. Die haal je er overheen. En dat trek je een beetje aan. Dan heb je een vlinder vorm. En nu moet je hem nog even goed in vorm brengen hoe je het zelf mooi vindt. Zo. Ik vind hem zo goed. En dan heb je vlinder klaar. Je kan dit hangertje eraf halen. Voor als je zeg maar voelspritten wil. Maar je kan hem er ook op laten voor een sleutelhanger. Bedankt voor het kijken van deze video. Geef deze video een groene duim. En abonneer op mijn kanaal. Dank je voor het kijken van deze video. Doei!